Goedemorgen. Wij zijn in Zweden voor Naked voor onze collectie te shooten. Dat is denk ik de eerste keer dat ik dat hier zeg. Het is heel vroeg. We zijn om 5:30 opgestaan. En om 6:00 zijn we hier in die office aangekomen. Super cool wel. Céline zit al in de make-up en haar. En daarna is het mijn beurt. Op de shoot, ik weet niet of jullie mij horen. En de eerste outfit is geshoot, als ook de kettingjes van onze collectie, oorbellen, super cute! Oh, ik haat met de gsm filmen. Mijn camera memory card gaat weer niet, dus ik ben met de gsm aan het filmen. En ik was al bijna 2 minuten aan het praten ofzo. Maar dus, om het verhaal kort te maken. De shoot was tof. Ik denk dat we mooie beelden hebben. Het was heel koud. Op het einde begon het te regenen. We were freezing. Yeah. Maar we made it. Nu zijn we op een kamer. We hebben roomservice besteld. Gaan we onze make-up eraf doen. Dit is de draad van de... haardroger. Ik kwam nog gewoon met het voorbeeld, wat we eigenlijk niet hadden. Ik ga dat nog eens laten zien. En dan gaan we slapen, denk ik. Want morgen is het weer vroeg, want dan hebben we weer een vroege vlucht. Then we go. Maar ja, dan gaat Céline haar baby. Yes. En ik naar mijn ouders. Nee, dat is wel tof. Goedemorgen iedereen, of middag. Het is 2:40, dus het is al middag. Wij zijn ondertussen in Zwitserland. Ja, in Zurich, in Zwitserland. En normaal gezien waren we al thuis geweest. Maar ons vliegtuig had vertraging, waardoor dat we onze aansluiting naar Brussel hebben gemist. Dus nu hebben we pas om 5:00 een nieuwe vlucht naar Brussel. En dan komen we rond 6:30 in Brussel aan. Dan moeten we nog rijden en zo. Maar oké, ik ben wel blij dat we vandaag nog een vlucht hebben. En niet dat die zo zei dat alles zit vol. Je moet wachten tot morgen of zo, want dat kan ook gebeuren. Dus straks zijn we thuis. Céline reunited met haar baby. En ik met mijn ouders. Dus ja, we zijn hier aan het editen. Even. En ik weet niet. We proberen gewoon onze tijd te kunnen doen met van alles. We filmen. Gewoon. Chic. Is het mooi? 2000 years later. Little update. We hebben net te horen gekregen dat onze vlucht van 5:00 gecanceld is. Door de wind, dus hip hoi. Maar we hebben de vlucht nu om 6:15, dus dat is niet zoveel later. Maar het is toch weer wel even wachten. Maar oké. Hopelijk dat die vlucht doorgaat, want anders ziet er niet zo positief uit en dan gok ik dat we de nacht hier zullen ergens moeten blijven. We zullen zien.
Ja, voor mij, ik vind het kut, maar dat is natuurlijk voor mij minder kut dan voor Celine, want Celine heeft Noah thuis en die wil graag haar zoontje zien na een werktrip, wat ik heel goed begrijp. Dus ik vind het wel erg, Celine is trouwens even in het toilet, dus ik vind het wel heel erg voor haar. Maar oké, let's pray dat deze vlucht wel door gaat gaan. Ik heb er goede moed bij, dus... Oké, goed nieuws hè. De vlucht gaat door. 100 hours later. We hebben echt hele dagen op de luchthaven gezeten. Echt gewoon niks gedaan vandaag. De hele tijd op de luchthaven gezeten. Ik heb wel 2 vlogs gemaakt. Alleen 1,5. Maar ja, eindelijk. Ik ben wel blij dat de vlucht nu doorgaat. Dat we goed in Brussel gaan zijn. Maar dan moeten we ook nog eens een uur rijden. En it's not so over fun. Yet. Yeah. Traveling is so much fun. Jullie kunnen altijd zoveel op reis gaan. Oh, zo leuk. Dat is ook, maar dit is niet leuk. Nou ja, oké. Toch op het vliegtuig, maar we hebben een plaats zonder een raam. Yes. Very claustrophobic. Mm-hmm. En ik zit niet aan de hoek van de rij. Celine wil graag een raam, ik wil aan de hoek zitten. Maar ja, oké, het is niet zo lang vliegen, dus het zal wel lukken hopelijk. Maar nu is er nog een probleem met de handbagages. Cabin crew on the slides. Dat er te veel is, dus ze zijn nu nog dingen onderin aan het zetten en zo. Het zit niet mee vandaag, hè? De trip. Oh, en ik ben echt te kapot, want zelfs moet je ook nog eens een uur rijden. Dus dan moet ik me ook nog eens concentreren. Maar ja, oké. We will see you. En we zijn aangekomen, eindelijk. Ondertussen is het al bijna 8:30, denk ik. Celine is naar het toilet, maar Celine had heel veel pijn aan haar oren en haar hoofd tijdens het landen. Omdat ze zo ziek is en de druk was heel fel. Ze voelt haar niet zo goed. Maar oké, we made it. Dat is het belangrijkste. We gaan zo meteen, als we de koffer hebben, naar huis vertrekken. Maar ik denk dat het nog even gaat duren eer onze koffers op de band liggen ook nog. Dus ja, ik zat niet mee vandaag, maar shit happens. En op naar morgen zeker.